de Luister. schapen gaan 50 jaar kennen en nog zo wat doen. Hallo. 50 jaar kennen? We gaan 50 jaar Hey, kennen. ga je allemaal? Nee, hier even, we kennen ons van Dat is de vroeger, maar volgende dat is week, gewoon, Oh, zo. 50 jaar en nog niet weggenomen. En jij zit van Eelsen? Ik ben van Aalsmeer. En jij? En de Beek. Beek. Van Beek. En van Beek. Heelbeek. Van Beek en van Beek. Ja, maar ik woon een beetje, maar ik kom heel van Ambi. Oh. Andy. Een slaaibok Ja, eigenlijk. ja. Ik moest even denken, maar toen kwam het... Ja. En, van Ami Noordbeek. Ja. Even kijken. Dat was geen huur bij jij en geen huur bij jij. Ja. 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 En waar heb je hem op de kop getikt dan? Ja, hij een week bij een dancing. Palladium. Vroeger Palladium. Ja. Ik doe mijn werk. En zelf daar gaf verzorgd. ik veel bier aan en ben ik al bier gestolen. Oh, was dat zo eenvoudig? Als ik moet betalen. Ik weet het niet meer. Nu kom ik erachter. Dat er ook niet meer. Weet je ook niet meer dat het bij Palladium was? Dat wel. Dat denk ik toch wel na, toch? Wij mochten er vroeger niet kopen. Ja, ik ook niet. En ik weet niet, mama is Hij is van... vroeger de Alfa Bar. Mijn mama is van hier. En de romantica. Die komt nog? van Eelsen naar Beek. en Palladium, dan Alpha Bar, Romantica. Ja. En dat was allemaal een Wil maar Beek. 10 Beek, van joh. de Koskosdans. Maar En Wil. En Wil zei het. Ik zeg niks zeggen, mama zijn zonder de bus te wachten en moeten naar Rome gaan. En als ik wist dat je komt, dan zit maar drie keer de kleuk. ja, was dat extra? Dan hebben we dit het nog is steeds bepaald. over Palladium. Nee, over een ander dans op de Riksweg. Riksweg, En ik dat denk van Femina Robin Rodden. was. En dat Femina. Ja. En Dat was alleen voor vrouwen. Nee. nee. Dat was een beetje in de been geschoten. En dan Ja, mochten dat we is er niet toen meer heen. geweest, hè. Ja, ja. Ja, dat is toen het vorige Over, jaar. Ja, dat ja. waren we niet bij toen. Nee, weer ook niet. Die hij onzedig gedaan, hij rolt in niet, je weet van onze eigen en dan over de kop her. En dan, oh, en dat hij immers gezien en doorgetaterd dan moest, dus ze mochten voor een weekend niet doet verstraft. Ja, dus onzedig gedragen. Met de man waar ze nu van mij op stoor, dan komt hij over. En dan praten we nou over. Over de jaren, begin de 60 jaren. 75. Nee. Ben ik 60 jaar. 75? Nee, Ja? 60 jaar. Wie komt toen al bij de Nies? Dan mochten ik al niet Oh, nee, maar ik heb het over die. Palladium. Oh joh. Dus dan heb je volgens mij van alles gedaan wat God Ja, verbood jij. Of in ieder geval de papa mam. Ja, dan moest we de Noord een deug maken. Dan moest we de Noord een deug maken. Luister, want volgens mij zei je van je hebt hem via het werk leren kennen. Ja, ben ik present zo. Ja, want hij had er heel veel beren gegoten. Dat was een we beetje kennen hem, de sleutel tot Hij wordt succes. toen pas terug van beroepsmilitair. En kwam pas terug Hij van heeft die Deen. booters gezet in Suriname. Echt hoor, Ja, Jungle ja. Commando en zo. Hè? Ja. Nee, serieus? Ja, serieus. serieus. Ik mocht het met hem gehoord. Hoe komt ze door terecht dan? Tekenen. Hij had vertwijken van beroepsmilitair. Ik moest voor mijn nummer gaan, dat heb ik gewoon, ben ik vrijwillig erin gegaan. Ik word er tegen, ik word een beroepsmilitair. Zo heet dat. Ja, daarom ik wist het dat ze niet mogen verkeren. Maar we hebben het toch gedaan. Heb je hem wel eens gezien? Ja, Wij. dat is zo. Bouterse? Daar Heb ik nog een album van. we raken hier slepen veer en dan even sleepauto's. Gangen weg. Ja, dat is Nee, ik ga niet Serieus? weg, ik ben bij de bureau. Nee, serieus? Ja, nee, zo niet. Dat heb ik alles gezien. Hij had een donkere vriendin, en jong Millie en ik. Daar heb ik nog foto's Op de van. foto's van. Millie en ik. Heb ze Foto's gekeken? met Bouterse samen? Nee, met wat hij zei, met die vriendin. Die vriendin van Bouterse. Nee, dat Nee, was nee. de dochter van degene die wat Coca-Cola maakte daar. Ja, in Suriname. Zo. Oké, Daar was dat de dochter van. al zo. hè. En toen hebben we een jaar fiasco op bij ons op de kazerne, daar in Paramaribo. En daar heeft hij getroffen. Maar eenmalig, hè? Maar ik kan het niet goed maken. Daarom is dat ding echt aan het Dat vertelt het zo. Hé, maar een Deenstiet in Paramaribo, hoe was dat? Goed, Was dat leuk? ja. 'S morgens om 8 uur begonnen, bis 12 uur. En dat was einde oefening. Om 12 uur al? Ja, en dan ging ze aan de bar zitten. Hè. Ging ze van die grote voor 85 cent. En die grote liter flesje Jocko's. De Heineken was duurder, dat kostte een gulle teen. Toen dat die einfach nog gullen zijn.
Dan dronk ze gewoon het Heerlijk plaatselijke hoor. bier. Heerlijk hoor dat. En dan dus om 12 uur, dus van 8 tot 12 werken, dan de kroeg in, Nee, gewoon op een kampement. op het kampement. Ja. En wat is er dan de rest van de dag? Drinken. En dan toch, Militair maken ze en dan toch nog even terug naar het moment waarop G. Hum voor het eerst tegenkwam. Ja, maar naar de dance. Toen waren ze net terug. Na Goed. terug, de dag ervoor. Lekker broen natuurlijk. Maar dat is altijd En altijd groen geweest. En dan zei die mevrouw ook weer toen. Goed zo dan, dat wordt een vriend van met de zoon moet weer in dat gezegd. Maar dat niks van die, dat wordt nog van zeggen. Vroeg je me goed te gaan? Nee, de zoon van hen vroeg me goed, dan ging je met op straat. En in één keer vroeg ik zelf. Dus ik heb ze gelukt dat ze zelf gevraagd hebben. Ze hebben richtig naar gestoord. En zorgde dat ze garage in hebben. Ze hebben lang gesneed. Ze neemt garage in hebben ze. En het moet 4 mammetje gewoon hoeft dat allemaal niet. Maar dus, begreep het toch goed dat het initiatief eigenlijk een beetje van Ooghaaf kwam? Toch van hem. Wat Hij was... heeft harder gevraagd en is. Ik dacht, nee, ik moet me dit nog eens bekijken. Maar dan ga je eigenlijk nog een beetje verkeerd. Ik ben een andere, dus ik word eigenlijk aan het voeten. Oh man. Ik dacht dat ik alles gehuurd had inmiddels, maar... Maar toen uiteindelijk heb je de juiste gevonden. Wat dacht ik? Prins, het paard, maar ja. Peert had je wel niet. Peert zou wel het witte peert worden heet. Maar ik heb het niet slagen, je mag niet klagen. Nee? Nee, helemaal niet. Oké. Ik denk dat ik het weer overdenk, dat ik het weer mag doen. Weer Met dezelfde? Ja, met Ja? dezelfde. We hebben wel veel ups en downs gehad, maar dit is gewoon om nou te vertellen en nu om gezond te zijn. We zijn allemaal get ziek geweest, ook toevallig, daarom troffen de kwalen niet en dan mogen ze goed danken als ze er nog best. Toch? Ja. Zo bekijk ik het even, ja, maar ze is het wel. Als ze slecht niet allemaal opstaan en dan mogen ze het ook wel eens even broeden onderrijden. En hoe is het nu? Ja, de term, Ja? nou, zeg je nummer. Ik heb 3 hoedjaringen en een schulmie. 100%. Ja, toevallig. Niks eraan, het is zo. Hoe lang kent je elkaar al? Ja, jij kent elkaar van vroeger, want je wordt vroeger vriendinnen al volgens mij, of niet? Nee, vriendinnen niet. Ja, door de kinderen op de school. Ja, de kinderen. Kinderen zijn vroeger een beetje op school geweest. Ja, school. En dan stond je samen aan school? Ja, ze is te babbelen. Ja. Babbel. Ja, maar ik ga nooit veel eten. Ik moest altijd in de tuin werken, gewoon tuiniers. Ik ga groentetuinen, ik ga zeertuinen. Want mijn man, hij nourisht het En ze waren collega's van elkaar. En dat zijn collega's van vroeger geweest. Want dat was een vraag die ik nog even opgespaard had. Wat ziet je toen gaan doen? No, de dienst. Na de dienst heb ik bij een daakdekker gewerkt. En daarna ben ik in de vloer gegaan. In de vloeren. En dat heb ik gedaan totdat ik gepensioneerd word. Geen zo lang in de vloeren. Ja, En nog, hetzelfde niet. En nog steeds. Nee, nee. De tijd is geweest. Dat is voor wie. Dat is gans gestopt van. Maar dat wist ik ook niet, dat vorig jaar en terug hebben. Vorig jaar is gestopt, ja. Maar zo 30 november vorig jaar ben ik gestopt Zwaar. te doen. had je geen eigen zaak. Ja. Dat is ook op zijn eigen gegaan. Maar ik huur net van, je hebt dus problemen met de gezondheid gehad. Ja. Wie lang heeft dat geduurd? Dat Joren? loopt nu nog. Dat is allemaal begonnen in 2017 en 2016, einde van 2016 en 2017. Meestal, als het goed is. Het is allemaal afgespeeld. Echt 3 jaar geleden. Maar wordt je de zaak toen al af en bouwen eigenlijk? Ik wou het rustiger aan en doen, maar toen kwam dat erbij, toen ging het helder rustig. En ging het helder terug Dan op. ga je ze pas bestraft, het volle leven. Dat je schakelt met pas wie gezond. Dat is fijn om gezond te blijven. Ja, zo werkt het echt, hè? Ja, maar er moet Dat ja, het gaat gebeuren, want ze het zelf ook bestraft. Ja, dat bedoel ik. Denk Zo ze werkt niet meer het, aan ja. de financiën, denk ze niet meer aan het materiaal, niks meer. Ik kan niks tegenop. En de volgende week ben ik alle goede uitslagen gehad. Dan mag ze zeggen dat het een rijkdom is. Ik heb 2 broers verloren op de korte tijd ook. Hetzelfde zeg ik. Darmkanker. En ik heb MS zit met de kampen, maar ja, dat scheidt wel. We moeten niet komen jouwen, we moeten nu positief Niet blijven. komen jouwen. Ja. En was het dan, bij darmkanker is het zo, de moest er op tijd bij zijn, hè? Ja. Word je er op tijd bij? Ik heb dat zelf gedaan. Ik ben 2 keer in een ziekenhuis geweest en zit het. Ja. Waarom maar niks, want het zit altijd tussen de waren volgens alles. Maar de situatie wat ik ga, wist ik van die gaat hij. Ja, dan loop ik genoeg niet meer te kopen, dat gebeurt wel. Dat wil ik niet doen, dingen. Maar en ik zeg, ik heb het wel. Toen heb ik aan de darmonderzoek gedaan en dat Limburgs darmonderzoek. En die hebben mij doorgeduwd en toen koos alles. En dan hebben ze mij een Roermond geopereerd. Dan zit het niet, want toen kreeg ze alleen maar aan de stoma. En ben ik in de Roermond gegaan, heel fijn geworden heb ik geworden. Maar dan moet ik wel erbij zeggen,
mezelf een dokter in het ziekenhuis in Maastricht werken. Ieder ziekenhuis is gewoon zo, het is zijn specialisatie. Ja. Dus dan moet je dat nu bekijken. Dus ik heb ook een beetje goede raad metgekregen van haar. Dus wat je nou eigenlijk zegt, het is als je gaat mankeers, denk ik is het best op zoek naar de plek waar ze gespecialiseerd en heel zijn. mondig zijn. En vechten, En niks door heel mondig, want dat ben ik genoeg. Gewoon Te terugstand. mondig, want die springen rustig van een operatiekamer af enzovoort. Maar heel mondig zijn, want je kent ze kunnen, ik kan het niet meer. Het is heel vaak een kwestie van geld. Sorry dat ik het moet zeggen, maar het is waar. Ik heb gevochten wie een leeg. Echt wie een leeg. Nou, is wel een lang pieboetje geweest, want ik wist dat mijn broer zo gewoon zijn voor mijn ogen gestoken, echt mooi. En ik heb gezegd, ik ga gewoon nog, ik heb 4 kleinkinderen, 2 ouderen, 2 jongeren, en ik wil nog lang genieten van mijn kleinkinderen. Je hebt echt iets om vuur te vechten ook. Ik ga dat voor te vechten. En dat deed ze ook voor. Dat deed ze door het vuur her. Van de eigen kinderen, maar voor kleinkinderen nog helder. En de heelste van. Met liefde. Kent het een heel, ik geniet echt van mijn kleinkinderen. Doe het ook. Eerst 4 stuks. 4 stuks. De oudste wordt nu 15 jaar na. We hebben lang geen gehad. En Eve wordt dan de tweede 12. En een meisje van 11. En een jong van 8. Dan heb ik nog de poosje over gehad. Zodoende. Oh, die wil nog eieren zoeken. Ja, eieren zoeken. Dat ben ik ook. Die grote maken die nog het Ik wil toch nog eieren. Ja, dat ga ik ook. Oh, ik dacht dat dat ieder andersom was dan. Dus die wil nog eieren zoeken. Ja. Oh, joh, dat heb ik zo nog een Chocola? Ja. Zoeker en melk te bieden, moest ze zeggen. Oude snoepert zeker. Ja. Dat is toch een zo mooi. En tot Dat is slot, nog schoon, hè? had je nou met elkaar afgesproken? En toen kon Nee, je ziet toen elkaar nog zijn we gewoon... toen tegengekomen. Met elkaar eens Ik gekeken. geloof niet zo naar dat ken ik niet, anders. Ik heb niet lang goed kennen lopen. Maar nou je hebt toch Nee, nou is het weer... nee, nu ben ik te trots. Ik ken nu bed gelopen en ik ken meer. Ik moet maar lekker van bank tot bank zitten. Ik ben nummer het zoeken of nog een bank is. Maar jij moet er niet klagen. Ik hoop dat ik nog een keer zoveel kraak krijg dat ik weer eens naar de danswal terugkom. Ik heb ook de danswal gezegd. Ja? Ja, ik ga ze de volgende week opzoeken. Ja, echt serieus, ik heb helemaal gedanst. Ja, het wordt stijldansen en jong. Dus Dan wordt hij dat deed altijd je te samen baas. Dan Geer? wordt hij altijd te baas. Steeldansen. Ja, Dat willen ze Waalske maken. Nee, dat is het Ja, dansen. wie doet er Leiden dan? Nee, wacht. Ja, dat is een goeie. Pak ik de oorbellen aan. We hebben altijd stijldans gedaan. Nee, leuk om nog even ontmoeten hebben. Dat is maar leuk. Ga je gedaan. Verhalen van vreugde. Goede tijden, slechte tijden. Dat is het allemaal weer. Maar laten we vooral de goede tijden herinneren.